Het is dik 10 jaar geleden dat heer bij mij op de visite wie. De bedoeling wie dat ik mijn motor uit 1908 die het op stoom riet even demonstreren zou. Dat ging net helemaal goed. Is er niet op water? Nou, net helemaal. Je moet jammer genoeg nog wat hebben om het water hier te maken. En bij een stoomtrekkende locomotief doe je dat met kool. Ik doe het met kerosine. Maar kerosine, dat broeken ze toch voor space shuttles? Dit is echte jetfuel wat ik gebruik. Ik kan snijden hoe het alle dingen achterin. Is het dan wel vertrouwd? Nou ja, dat hopen we. Hè. Misschien gaan we als wel heel goed te vuren. Dat zou ik best kennen. Het zou best kennen dat we grote vuren hebben straks. Is dat normaal? Dat is een veiligheidsklep. Ik ben bang dat het wat oors wordt, een veiligheidsklep, jongens. Ik denk dat we net weer rieden. Nee. We binnen er weer. Ik jort. Hoe is het met de motor? Nou ja, op zich helemaal net zo min. Maar ja, goed, we zien je dus nog even om een onderdeel. Hij had al waarin. Ik had er dus een hoop dingen aan wel verloren. Ik zou je even zeggen wat nou het probleem weer. Zo, dit is de spiraal. Dus het shuttletje als het ware. Het is een doorloopshuttle. En zou je hem misschien wel zien kennen, daar zit een skorke in. Daar is er uit naar gang. Maar dat kwam dus, die Engelsman wat ik ervan heb, die hier deze spiraal maken van roestvrijstaal en hult tin. En daar had een 64 bar in en toen werd er even te warm en pof. Helaas, helaas. Dus het wachten is eigenlijk op een lengtebuis van 24 meter. Als iemand dat nou dus regelen kan, dan ben ik dus heel erg red. Ik ben in de tussentijd al trouwd, huis moest verbouwd, oren keuken, isolatie, want ja, je moet de mijn en moderne tijd. Maar de leefde voor de vrouw, die had het dus woen van de leefde voor de motor. Ja, absoluut. Absoluut. Ik zeg het altijd, ik zeg haar band is het beste wat mij ooit ook al is. Nou scoor ik punten, dat is wat in de gaten. Maar gaan we even naar het depot. Het ligt net op de rotzooi. Want wij binnen wordt een verzamelaar. Dus dit is de afdeling film en aanverwante zaken. Maar waarom heb je dit net in huis? Dit is een zogenaamde cellulose nitraatfilm. Hoog explosief. Ik al. Ik al. Dus dat moet maar net. Nou ja, hier stiert het. Dit is wat er nog is. Maar je had dus ik het nederige voordien. Ja, er ben een heel stel filmprojectoren voortgang. Een filmhuis in Grijs had een stuk of jou van mij gehoord. Dan een museum in Ridderkerk. Ja. Maar verleden keer doet we bij alweer en toen ziet er ook wel wat licht pikants tussen. Ja, dat is er ook wel. Oh, ja. En dan ben dit nog de keurigen. Ik heb ik behoren. Ja, van waar je tegen van, nou, in die tijd ging je toch, ik al wel mooie dames. Goed, dit roken heel wat minder, maar ja. Maar de echte
hardcore spullen, die hadden lui er in runnen al jaren. Maar joh, ben wat dat dan misschien ook wel wat huiselijker en wat degelijker worden. Nou, dat wil ik nou weer net zeggen. Ik ga een weekje, dan doen we nog even een weekje Engeland. Ik ga naar een motor voor de fiets erfde in Engeland, die moet er nou bij. Dus, en dan ben ik even een weekje alleen nog fit. Ik word lekker. Nog af en toe nog in je leven. Oh, vast. Jazeker. Een hoop. Zat.